Welkom bij onze verein. We gaan vandaag voetballen en wel bij Sporting Heerlen. In Heerlen, Schandelen, Palemig. Aan de Palemigerboord, deze prachtige accommodatie zijn we. En we gaan kijken hoe Sporting Heerlen het voor elkaar krijgt. In het moderne Sporting Heerlen is Ramon Gelissen een hele belangrijke figuur. Hij noemt zichzelf een beetje vliegende kiep. Hij doet van alles en nog wat en weet heel veel over de vereniging te melden. Ramon, vertel, Sporting Heerlen, wat willen de mensen weten? Wat willen de mensen weten? Ja, Sporting Heerlen, een voetbalclub, niet alleen een voetbalclub, belangrijk voor de wijk hier, voor maatschappelijk. Zijn we ook heel erg aan de weg in timmeren, zeg maar. Het is een voetbalclub en ik ben er zelf al jaren betrokken bij de club. En sinds een jaar of 3 nu ook bij het bestuur. En wat we zien is de laatste jaren ontwikkeling, hoe we zien dat een voetbalclub als voetbalclub niet meer zomaar kan bestaan. Dus we zijn een andere weg ingeslagen. En ik moet zeggen, afgelopen jaar hebben we grote stappen gemaakt. Nieuwe sponsoren, nieuwe hoofdsponsoren voor binnen. We hebben andere sponsors nog weten te binden aan de club. En dat komt vooral door meer betrokkenheid van toch het extra vrijwilligers. Die jarenlang is het moeilijk weer om die te vinden. Maar vanuit de jeugd komt nu veel impact. En we hebben bijvoorbeeld een project met AJB. Dat is een extern gat wat probeert de jeugd uit deze wijk, van de scholen uit, betrokken te krijgen bij sporten. En in de tussentijd ook maatschappelijk en sociaal dingen bij te brengen. Want we weten allemaal, als je bij een vereniging bent, dan leert ze dingen. Dan leert ze discipline en als ze op tijd komen, dat soort zaken. En dat is toch wel heel belangrijk. Ik heb dat met de paplepel erin gekregen. En ik vind het mooi dat we dat nu ook voor de jeugd uit deze wijk kunnen doen. Ja. Onder andere. Ja. Want we zijn nu op een moment dat de senioren elftallen gaan trainen. Maar op 2-3 avonden in de week en zeker op zaterdag overdag, dan wiemelt het heel van de jeugd. Dan wiemelt het van de jeugd. Ja, we hebben best wel teams inmiddels, een stuk of 12, 13 teams hebben we. Met enthousiaste vrijwilligers die jongens begeleiden. En als je hier bijvoorbeeld op maandag of op woensdag komt kijken, dan staat het veld en ook dat kleine veld vol. En vaak ook nog op het grasveld boven. Dus ja, er is wel veel gaande bij de club. Dat is leuk. Ja, nieuwe sponsor, nieuwe trainer. Nieuwe eerste selectie. Het is afgelopen jaren gaat weggezakt, maar nu is er nieuw elan. En verkijken met hoop en met dingen, met veel plezier naar de toekomst. Ja, want sportief gezien kan ze natuurlijk zeggen, dat we een stapje terug moeten doen naar de derde klasse nu geloof ik. Hè? Ja, klopt. Maar dat kwam ook omdat een bepaalde lichting ermee stopte en zo gaat. Dus de ambitie is om weer te groeien of vind je dat wel goed zo? Nou ja, kijk, de derde klas is een leuke klas omdat er toch meer clubs uit de buurt zijn. Maar we hebben zeker de ambitie als we bovenin mee kunnen draaien. Dat wat we kennen, dat zullen we doen. Ja. Ik bedoel, het is aan de trainer en de spelers een leuke selectie, een mengeling van jeugd van onze eigen vereniging, veel talent. En een aantal spelers die met zijn gekomen, zeker met nieuwe trainer Remo Gielkens. Veel enthousiasme, heel veel power. En dat gewoon voor terugzien op het veld dit jaar. Veel verheugen ons enorm op het seizoen. Oké, verwens ik veel succes daarmee. En dat het vooral veel plezier mag geven voor alle betrokkenen. Net? Zeker, zeker. Dankjewel. Cor Gubbels, Mr. SV Heerlen, kind ze zeggen, en hoe Sporting Heerlen. Cor, du bent volgens mij al zo oud wie ze bent en het hoeft ze niet te vertellen, maar bent u voetbalman en bent van deze club. 10 jaar geleden is er gefuseerd met Heerlen Sport. De hand van nog gaan het over het roemruchte verleden van VVH, Fröschemig en een Uggezie van Palemig en Kef en Corjovalem en wie is alle nu. Wie is zich dat achteraf metgevallen, die fusie? Wie functioneert het? Fusie functioneert eigenlijk goed, vond ik zelf. Op een gegeven moment best het toe nu sinds zover dat het bestuurlijk paksysteem op te brengen wordt. En hebben we een hele sport, hebben we een hele goede partner gevonden. Hebben we eigenlijk een beetje hetzelfde DNA. En het vanaf de eerste dag dat ze binnenkomen, lukt het perfect tot nu toe.
Oké. Want ja, Heerlen Sport wordt natuurlijk Muhlenberg, dit is Schandelen, Palemig, Grasbroek, we gaan u verslaan. Maar had het toch het effect gehad dat de voetballers van Muhlenberg heen naartoe zijn gekomen? Gedeelte wat toen door voetbalde wel. Ja, Heerlen Sport houdt geen jeugd. Dus dan zaten we wel nog het eerste, tweede geloof ik en het derde elftal, dacht ik. Maar er woont nog maar ganz weinig van over. En enkele jongens wat doorzoten, die zijn hij naartoe gekomen. Ja. Maar dat woont natuurlijk niet veel. De accommodatie waar we nu zitten, we zitten hier op een prachtig zonneterras. Met de zon schijnt dan natuurlijk. Dat is eigenlijk ook van 10 jaar geleden, of wordt dat al eerder? Of? Nou, met de fusie gekomen is, zijn de kleedaccommodatie is uitgebreid. En hebben we meteen boven een terras erbij gemaakt. Wat natuurlijk een geweldig uitje is als wedstrijd is. Ja, ja. Dus het is heerlijk om een uur door te brengen. Ja, op zondagmiddag zal het heel best gemütlich zien. Is het inderdaad volle bak. Ja, ja. Dat is... Want de supporters van Sporting Heerlen, dat zijn trouwe supporters. Van Sporting Heerlen, of van SV Heerlen van toen, zijn uiteraard de hele trouwe supporters en veel oudere spelers nog. En we hebben van Heerlen Sport zijn toch ook nog wat supporters metgekomen. En die zijn ons nog altijd trouw, ondanks de resultaten. Ja, want wat denkst u, ik vraag het je al morgen vraag, maar wat denkst u over de sportieve ambitie? Derde klasse nu, dat was beter gedaan, maar goed, er waren ook geen spelers gestopt en zo. Ben je er ontevreden over? Of? Nou, het niveau op het moment, uiteraard, derde klas is ons denk ik een beetje onwaardig. We hebben altijd eerste, tweede klas gespeeld en daar willen we absoluut wel naar terug. Of dit jaar iets gebeuren, weet ik niet. Maar ik heb wel vol vertrouwen erin, want we hebben een hele leuke groep. Een tijdelijk goed trainersduo en heel enthousiast. En als we de trainingen zien en tot nu toe de wedstrijden, dan komen we het gewoon voor de goede richting op. Ja. Laatste vraag dan, Cor. Wie lang blies hij nog deze accommodatie frequenteren? Nou, ik denk, zolang als het mogelijk is, blijven jij dus. En ik hoop nog ettelijke jurken zijn rond te lopen. Nou ja, we dachten, we zijn bij Sporting Heerlen, dan willen we op zijn minst ook één bezweten kop zien. En dat gaat nou lukken, want Omar hier, die is met een trainingspartijtje bezig met het derde elftal. Het derde elftal, ja. En ja, je speelt niet echt nog actief, maar je valt wel eens voor ze in? Of? Ik val heel af en toe voor ze in. Als ze maar met net genoeg man zijn, dan kan ik nog af en toe meegaan. Maar normaal gesproken, dan ga ik gewoon lekker vanuit de kantine hun bekijken. Dus ze hebben nu man genoeg, dus de komende tijd zit het er niet meer in. Helaas voor mij. Ja. Maar je bent bestuurslid, Omar, maar je bemoeit je ook met de jeugd. Je fluit ook, scheidsrechter, grensrechter, ja. Wat doe je allemaal? Nou, van alles. Dus ja, ik fluit, grensrechter, ik ben bezig met de jeugd als jeugdvoorzitter en ik zit in het bestuur. En ik doe ook af en toe wel eens vlaggen. En dit jaar toevallig doe ik ook vlaggen bij het eerste. Dus ik heb een druk weekend met Sporting Heerlen. Ja. Dus. En Sporting Heerlen, is dat altijd je club geweest? Of? Nee. Ik ben vroeger begonnen bij KVC. En daarna een hele lange tijd niks gedaan. En toen heb ik met FC Der Plaai, de Gulperplein, hebben een eigen club opgericht. En we hebben heel lang in de Groene Long gespeeld. Vroeger bij Erestein daar. Hè. En we zijn later met het hele team naar Haanrade gegaan. Daar heb ik 15 jaar gevoetbald. Okay. En toen mijn zoon wilde voetballen, de oudste, dus ja. Was Haanrade wat ver? Was Haanrade wat ver en ik woon hier in de buurt. Dus ik denk van ja, ik ga maar hier eens naartoe. En ja, zo ben ik blijven plakken en mijn zonen ook. Dus daarvoor. Ja. Hey, en wat misschien ook nog wel leuk is om te vertellen, dat is dat je fan bent van dat Marokkaanse meisje wat nu bij Fortuna voetbalt en ook al bij het Marokkaanse elftal is geweest. Ja, ze heeft bij ons hele lange tijd gevoetbald en toen is ze naar Almanye Aken gegaan en daarna is ze naar AZ gegaan. En daarna is ze geloof ik teruggekomen naar Fortuna.
En zo heeft het Marokkaanse elftal haar opgepikt. Ze is nou aanvoerster bij de onder 21. En ze heeft al een paar keer mogen debuteren bij het Marokkaanse nationale elftal van de vrouwen. Dus ze doet het goed, hè. En hopelijk is ze dadelijk ook een goede vaste speler bij de Marokkaanse vrouwen. En misschien dat ze het WK ooit eens mee mag doen. Dus, en daar zijn we heel erg trots op als Sporting Heerlen. Ja. Dus, we mogen haar naam ook even noemen. Ja. Kautar uit Omar heet ze. Dus, sorry. Ik was hem even een beetje kwijt. Maar dankzij jouw bemiddeling hebben we er ook gesproken in Noordermes. Ja, Noordermes, En ze heeft hier ook menig balletje getrapt, toch? Ja. Hier heeft ze ook heel lang mogen voetballen. En ze was ook bij de jongensteam. Een heel talentvolle team. Die onder leiding van Michel Heuts en Baya, haar vader, Baya uit Omar, hier hebben gevoetbald. En zij is dan doorgestroomd naar Fortuna. Andere jongens zijn ook doorgestroomd naar Roda, naar Fortuna. Nu voetbalt ze bij het Marokkaanse elftal. En diverse jongens die voetballen op het eerste hier en op het tweede. Dus een heel talentvolle jonge ploeg hebben we. En dit jaar zijn we naar de derde klasse gedegradeerd ten opzichte van vorig jaar. Maar heb je het over het eerste elftal? We hebben het over het eerste elftal, dus, maar ik denk dat we misschien terugkomen, hopelijk. Iedereen is optimistisch gestemd? Iedereen is optimistisch en de eerste wedstrijden die hebben we gewonnen, dus het is Lot go. Ja, zou ik ook succes! Zeggen, Iedereen hier bij Sporting Heerlen zegt, als je een supporter wil spreken, dan moet je Hans van Gerven spreken. En dat is ons geluk, want hij staat hier naast me. Hans, je slaat geen thuiswedstrijd over, geen uitwedstrijd, zelfs geen training. Nee. Ik ben vaak hier als de spelers. En dat doe je al? Ja, heel lang. Toch wel. 40 jaar zeg je net? Nee, maar wel heel wat jaartjes. Ja. Dus ik heb heel wat verschillende elftallen meegemaakt hier. Ja. Maar je hebt ook zelf gevoetbald? Ja. SV Heerlen was dat? Ja, toen was ik af en bouwen. Daar heb ik hier nog op het 5e gevoetbald. Want toen zijn we hier komen wonen en dan ben ik hier lid geworden. En toen vroeg de voorzitter Ted de Ronde toen of ik zin heb op het 5e. Ja, dan heb ik dat nog gedaan. En, een jaartje of 3. Was een leuke tijd. Ja. We horen eigenlijk van iedereen zo in het begin van het seizoen optimistische geluiden. We hebben even een stapje terug gedaan. Nieuwe trainer. Een groep die heel veel lol onder elkaar heeft. Je deelt het optimisme. Ja, zeker. Dat is een hele leuke groep. Vorig jaar was het meer een jeugdelftal. Hè. En vind ik dat ze het ook nog goed gedaan hebben. We zijn geen ene wedstrijd weggespeeld geworden. Want het compleet team is weggegaan het jaar daarvoor. Hè. Ja. Maar dus jij denkt ook dat oponthoud in de derde klasse, dat zal maar voor 1 seizoen zijn? Ik denk het wel, ja. Ja, ik denk het wel. De trainer zegt niet zo, maar ik denk dat we met 2 vingers in de neus kampioen worden dit jaar. Ja, oké, dat klinkt heel optimistisch. En als je hier nou op zondagmiddag langs de lijn staat, sta je dan te schreeuwen of te dingen? Nee, want ik scheld op anderen die wel schreeuwen. Ik zal nooit wat tegen een scheidsrechter zeggen. Die man, je moet blij zijn dat je hem hebt. Ieder mens maakt fouten. Ja, nee, maar dat niet alleen, maar ook ter aanmoediging roepen of zo. Of ben je rustig? Ik ben rustig, ik volg het voetbal. Hè. En ik kijk ook niet alleen naar de thuisclub, ik kijk ook naar de uitclub. Hè. Kijk, ze kunnen wel eens zeggen van, die was slecht. Ik zeg, heb je gezien wat voor tegenstander die had? Je moet ook op de tegenstander letten. Ja, Hans, want dat viel ons wel op. Die spelers, ze komen hier het veld op en ze komen hier allemaal een hand geven. Ja, dat doen ze altijd. Ja. Gewoon een leuk gebaar of wat zit erachter? Ja, ze vinden het hartstikke fijn dat ik zoveel aandacht aan hun schenk. Ze praten ook veel met me als ze een verhaaltje kwijt moeten en zo. Dus een beetje vertrouwenspersoon ook. Ja, mooi. Dus als ze mij wat vertellen, dan blijft het ook tussen ons. En dat is wat de jongens weten. Hè. Zo moet het ook. Hou dat vol. Ja, dankjewel.